Goedemorgen allemaal. Een hele goede morgen. Wij waren niet zenuwachtig. Maar toch, in de laatste 10 minuten werden we nog zenuwachtig. Ja, we hadden ons rijk gerekend. Ja, we dachten we kunnen dit al. Maar ja. Ja. Yes. Ja, we hebben goed nieuws en we hebben slecht nieuws. Het goede nieuws is, vinden wij, in ieder geval voor ons, hopelijk ook voor jullie, dat we weer een ochtendsessie doen. Ja. Het slechte nieuws is dat als wij ochtendsessies doen, dat we dan in een lockdown zitten. Maar wij zijn er. We hebben er zin in. En jullie zijn er ook met een hele grote kring zitten we er nu. Ja. Allemaal leuke namen die bekend zijn komen langs. En natuurlijk ook wat onbekende, dus... Heel hartelijk welkom. En jij hebt het onderwerp bedacht. Ja, dat kwam zo ineens. Ja. Dat kwam zo ineens in deze tijd van dat we weer ergens naar binnen gaan. Wat mij betreft niet zo kunnen reizen en gaan. Dacht ik, goh, wat is dan mijn bestemming? Wat is dan mijn bestemming? En hoe voed ik dat? Zodat het ook weer wat ruimer in mijn jas wordt van binnen. Hier op deze plek. En ook het stukje dat ik zelf, sinds we elkaar de vorige keer zagen, ook ziek ben geweest. Ik heb corona gehad. En mijn lijf zegt, nou, dit is wel een aanslag. Dus dat duurt. Dus ik heb ook de ruimte en de fysieke beperking wat meer. Nooit zo gekend zoals ik het nu ken. En oh ja, wat doe ik dan met tot mijn bestemming komen? Dus ook vanuit dit verlangen en vanuit die vraag kwam ik er zo op. Nou, je hebt me heel plezierig aan het werk gezet. Met mijn verdieping in. Wat betekent dat dan om op de plek van je bestemming te komen. En dat natuurlijk weer vandaan te gaan. Om er weer naar terug te keren. De plek van je bestemming. Daar gaan we mee aan de slag. Hartelijk welkom. Zeker. En om jullie zo welkom te heten. En even ook weer even... Zo hier te laten landen op je eigen plek, wil ik je vragen om even goed te gaan zitten in je stoel. Je voeten op de grond. En even je aandacht naar binnen te brengen. En je kan je ogen sluiten als dat prettig is. Of misschien wil je je aandacht naar een punt richten. In elk geval zo eens naar binnen reizen. Even je ademhaling misschien een paar teugen verdiepen. En dan wil je zo eens kijken van, oh, wat tref ik daar aan? Als ik zo naar binnen reis. En hey, heet jezelf even welkom. Precies zoals het nu is. En misschien is er wat onrust. Onrust van, oh, hier klaar zitten op dit moment. Of onrust over de grotere dingen die nu plaatsvinden. Zoals een avondklok of wat er ook allemaal gebeurt zo buiten ons heen. Nou, en dan heet je dat zo even welkom. En kijk of je het ook weer even kan laten gaan. En dan ervaar maar eens even als je zo weer naar binnen gaat. Hoe is het nu met jou? Als je jezelf zo aanraakt met jouw eigen aandacht. Alle plekken in je lijf die misschien ook wat aandacht vragen op dit moment. En dan voel maar eens, hoe zit jij hier? Vanaf je voeten
je benen, je lijf, zo naar je hoofd. En dan ervaar maar eens, hey, hoe zit je hier? Zo, alsof er ook een denkbeeldige lijn is vanuit je voeten naar de aarde, zo door je lijf naar de hemel. Hoe ben jij hier met jou? Op dit moment, op deze plek, zo tussen hemel en aarde. En dan adem je zo eens een paar keer door. Ervaar hoe dat is. En dan kom je weer op jouw tempo terug met je aandacht in het hier en nu. Welkom. Dank je. Ik heet jullie welkom met een stuk uit het gedicht en met een verhaal over een ervaring om op je bestemming aan te komen. Dat is het laatste strofe van, sommigen van jullie zullen dit versje kennen van Huub Oosterhuis. In een woud van droomgewassen, stenen wortels, stalen webben, een tochtig labyrinth van woorden, woont een mens op breken benen, lelie van het veld, ogen tranend, bijna blind van zoeken, naar een plek die water geeft. Ik zal nog een keer doen. In een woud van droomgewassen, stenen wortels, stalen webben, een tochtig labyrinth van woorden, woont een mens op breken benen. Lelie van het veld, met ogen, tranend, bijna blind van zoeken, naar een plek die water geeft. Nou, misschien heeft bestemming wel te maken met een plek die ons voet of die water geeft. En het is dus een binnenervaring die wel een buiten nodig heeft. Dus het is iets wat wij mensen kunnen ervaren in onszelf en kunnen weten, ja, nu ervaar ik mijn bestemming. En we worden wel geholpen door de omstandigheden of de mensen met wie we zijn. En ik dacht erover na en ik reisde terug naar 1 april 2016. Bijna 4 jaar geleden. Dat was de uitvaart van mijn moeder in Denemarken. Een dag dat had ik helemaal niet zien aankomen. Maar het was een dag dat ik een ervaring had van op mijn bestemming aankomen. Misschien is dat ook iets wat daarbij hoort. Het valt je toe en je moet een stap zetten. Dus het is een cadeau wat op je weg komt, wat je aan moet nemen. En je moet er vaak iets voor doen om het op te halen. En wat bijzonder was van die dag was voor mij natuurlijk dat mijn moeder gestorven was. Dat er iets achter mij, wat mijn hele leven bestaan heeft, er niet meer was. Mijn vader stierf toen ik al heel jong was, 15. Maar ik gebruikte het woord, ik ben wees geworden. Dus dat had iets te maken met dat er achter me iets gebeurde. En bij de voorbereidingen van de begrafenis was er een hele lieve Deense priester die met Thomas en mij de dienst doornam. En Thomas en ik hebben eigenlijk nooit meegemaakt dat iemand uit de familie iets zei op een uitvaart. Ik heb zoveel uitvaarten meegemaakt.
daar in Denemarken. Maar altijd vertelde de priester iets over de overledene. En deze priester, die zo waardevol was voor ons, die stelde dat eigenlijk ook voor. En Thomas en ik keken naar elkaar en we knikten zo één keer en zeiden, nou, dat, wij willen graag zelf iets zeggen. En ik ben de oudste, dus ik mocht in de kerk iets zeggen en Thomas bij het eten. Zo verdeelde dat zich dan. En wat prachtig was aan die dag, dat was dat mijn vrienden Bart en Leon zich melden en zeiden, wij komen. Stappen in de auto en we rijden naar Denemarken. En wat prachtig was dat Wiebe en Jannie en Joke en Marieke van Phoenix zeiden, wij komen ook. Dat Wiebe een trainingsdag afzei om daar te komen. En als ik eerlijk ben, ik moest klussen om dat aan te nemen. Dus als ik mijn plekverwisseling van vroeger herhaal, dan was dit veel te veel aandacht geweest voor mij. Dus iets in mij zei, ah, laat maar, het is oké zo. En dan kom ik minder makkelijk op mijn bestemming. Dus er is iets in het aannemen van wat je toevalt, waar je op een bepaalde manier tegen de stroom in moest zwemmen, om het cadeau te kunnen aanvaarden. Want anders herhaal ik makkelijk mijn geschiedenis. En neem ik, zeg maar, dat grootste geschenk niet aan. Van in dat huis zijn waar ik opgegroeid was, met de Deense mensen, met mijn op dat moment huidige partner, met de vrouw met wie ik getrouwd ben geweest 12 jaar, met mijn Nederlandse vrienden, met mijn Deense vrienden. Het was voor mijn ik eigenlijk bijna te groot om zo omringd te zijn door iedereen. En dan in die kerk te staan en weten, oh ja, ik ben die jongen die komt uit het gezin waar we niet spraken over wat me meemaakte. En ik sprak over de betekenis van mijn moeder voor mij en voor anderen. En ik keek naar de ogen van de kinderen van Thomas. Dat is niet achter me, daar was iets gebeurd, maar ik keek ook naar voren, naar de ogen van de kinderen van Thomas. En ik dacht, jee, nu kijken ze natuurlijk naar mij. Nu ben ik de oudste in de rij. En op dat moment daar had ik het idee, ik ben op mijn bestemming. En het is dus niet zo makkelijk in woorden te vatten van wat het dan precies is. Het heeft iets te maken met een lijn van mijn geschiedenis. Een lijn van de mensen met wie ik leef. En verbonden te zijn met iets wat groter is. Waarbij ik wel een soort daad moet verrichten. Ik moet opstaan en zeggen, ik wil graag iets vertellen. Het raakt me weer om dit zo te horen. En dat je zo, en het brengt mij ook weer ergens bij het stuk waar ik een filmpremière had voor het Nederlands Filmfestival, van een film waar ik aan meegewerkt heb. En ik werd in de zaal, volgeëerd omwille van mijn werk. En ik kon voelen dat ik twee bewegingen had. Ik had iets van binnen van mij, wat zo eigen is van mij, had ik in dat werk gestopt, had ik in ontmoeting gebracht. En het is eigenlijk iets, want het was werk, weet je, als relatietherapeut, als begeleider, wat normaal gezien ook binnen blijft, binnen de deuren blijft. En iets over de waarde van het werk kwam vol in die grote filmzaal terecht. En ik had inderdaad twee bewegingen. Ik had de eerste beweging, ho, ho, ho,
niet zoveel aandacht voor mij. Mag ik ook even in de stoel anoniem blijven? En tegelijkertijd ook iets van, wow, ja, het is van betekenis. En precies op dat kruispunt kon ik voelen, oh ja, iets ervaren van, ik ben tot mijn bestemming gekomen. Wat ik zo goed ken, wat ik liever binnen de deuren hou, binnen het huis, binnen kamers. Ineens was het vol in het licht, op het podium werd ik genoemd en geroemd. Oeh, en ook om het te vertellen, krijg ik het warm. Ik zie het. Dus het is... Ik voel het. Dus om het ook vol aan te nemen, ja, dat is ook spannend. En om het zo te delen. Ja. Het gaat niet vanzelf. Ja. Ja. En ik heb natuurlijk... Weet je, en dat is wel mooi als ik het nu zeg. Ik heb voor jullie ook vandaag een film gekozen. Het is niet deze film, het is een andere film. Maar een film die zo gaat ook over de tocht. De tocht naar de bestemming. En voor ik er iets over vertel, wil ik jullie graag laten zien. Het is de trailer, het is de aankondiging van de film. Even kijken. En Morten gaat hem even zoeken. En het is de film Ascent van de kunstenaar Fiona Tan. En, This Buddha concept to me. Even weer, ja. Ik moet even weer in dat Zoom weer goed worden. Oh ja, weer screen sharing. En dan moet ik even weer. Ja. Even terug. Ik word zenuwachtig, jongens. Ik doe heel erg mijn best. Ja. En dan gaan we nog even afspelen. Ja. Dit is de film Ascent van Fiona Tan. Don't let the volcano's calm exterior mislead you. Its secrets are hidden deep inside. I remember when you told me about the true nature of this mountain. ただひたすらにとてつもなくノロノロと僕たちは登る。カタツムリの方が早いくらいだ。And you try to explain once more this Buddhist concept to me.Nothing lasts. Like a bubble or a dream, life is always fleeting. Dus hier even een stukje van deze film die in totaal 80 minuten duurt. En het bijzondere aan deze film is dat Fiona op een bepaald moment mensen gevraagd heeft, een oproep heeft geplaatst in Japan om te vragen van mensen, deel met mij de foto's, de beelden die jullie hebben van deze berg. De berg Fuji, de Mount Fuji, de vulkaan Fuji, die zo als een icoon, als een belangrijk ja, markeringspunt, een bergtop in het landschap in Japan staat. En je kan hem ook zien vanaf heel veel verschillende punten. En die oproep, daar is veel gehoor aan gegeven, ze heeft iets meer dan 4000 beelden gekregen. En daar heeft ze tussen gekozen. Beelden van de geschiedenis, beelden van iedereen.
En die beelden heeft ze achter elkaar geplaatst, zodat ze het verhaal vertellen van iedereen of van de vele mensen die gekeken hebben. En daar heeft ze tussendoor een verhaal geweven van een tweegesprek tussen Mary en Hiroshi, die er niet meer is. Dus het is een postuum gesprek over de betekenis van de berg. Over wat de berg voor Japan doet. En weet je, en het is ergens een vulkaan die, het is 300 jaar geleden dat hij is uitgebarsten, maar seismologen zeggen hij kan elk moment weer uitbarsten. En daarin wordt de berg in Japan in de geschiedenis, maar nu nog steeds door veel pelgrims, hij wordt gezien als een god. Als iets wat ja, groter is dan ons, want elk moment kan die uitbarsten, kan die vernietigen. En in het vernietigen brengt die met de lava en met alles wat daar weer dan op de grond komt voor de aarde, in de uitbarsting komt er ook weer vruchtbaarheid. Nou, en de berg, die zie je dan in al die beelden. En dan zie je een soort van beeld van, wow, bestemming. Als ik naar die berg toe kan lopen, dan ga ik naar mijn bestemming. En er zijn vele heiligdommen gemaakt op weg naar de berg, die als iets goddelijks, als iets van het eeuwige. En hij kan ook weer uitbarsten, dus hij zegt ook iets van het tijdelijke. Hè? Dus die tocht naar de berg, daar zijn verschillende heiligdommen. En wat de pelgrims doen, ze dragen kleding, witte kleding van de rouw, en vatten dan de tocht aan. En naarmate ze dichter bij de top komen, dan is dat mooie beeld van die berg, van die bestemming, is weg. En dat zag je ook al even in de beelden net van de film. Dan wordt het een donker lava-landschap, waar niks meer groeit. Hè? En je voeten glijden weg. Er is minder zuurstof. Dus het is ook wel een barre tocht. En dan komen ze aan bij de kratermond. En de kratermond zien ze als ja, de baarmoeder van moeder aarde, van de godin van de aarde. Die dus van alles kan uitspugen wat en vernietigt en leven geeft. Ja, want de lava die weer op de aarde komt, maakt de aarde vruchtbaar. Dus, weet je, dus ze zien dat vuur, hè, dat vuur van de goden, of die lava, dat is een geschenk. Het is een geschenk van iets wat groter is. En ze komen dan met hun witte rouwkleren aan de rand van de kratermond, wat een barre tocht is, en dan kijken ze naar de zonsopgang. En dat moment noemen ze, daarin kunnen ze alle onzuiverheden achter zich laten en weer iets van de puurheid, de zuiverheid van hun bestemming, en ze noemen het ook de bestemming voor de mensen op aarde, vinden. Nou, dus ik vond dit wel een mooi beeld over de tocht. En ja, dus dit over het beeld ascent. En ascent in het Engels betekent en beklimmen en bovenuit stijgen. Dus die beide stukken zitten in dat ene woord in de titel ook weer verborgen. Zo, dat wilde ik jullie vertellen over ascent vandaag. Plek van bestemming als een punt waar veel bij elkaar komt, op die plek die water geeft. En het beeld wat we willen gebruiken om daar iets over te vertellen, is het beeld van het kruis, bij wijze van spreken. Dat het beeld natuurlijk wat in het christendom zo gebruikt wordt, Jung gebruikt het ook heel mooi. En als ik zou staan, dan zou ik kunnen zeggen, daar is dus een, er zijn twee horizontale assen, deze en deze. Deze as is de as van mijn herkomst in de tijd, de mensen die mij voorgingen, en
de mensen die mij opvolgen. Het is een as in de tijd, zou je kunnen zeggen. Het is ook wel mooi, want hier hangt werk van Tina Willekens. Het is een beetje ver weg voor jullie, denk ik, maar je ziet hier een klein meisje in een rode jurk met een beer. En die kijkt naar haar gezin van herkomst. Dus op deze as lijnen we onszelf op ten opzichte van ons gezin van herkomst. En natuurlijk, je zou kunnen zeggen, het meisje of ik draai me ook om. En ik kijk naar de mensen aan wie ik het leven weer doorgeef. Nu heb ik geen kinderen, dus ik geef het op een andere manier door. En de kinderen van mijn broer Thomas, die riepen me dan in de kerk. En veel van ons werk als begeleiders, als we aan het coachen of trainen of aan het werk zijn, dan leren we mensen over hoe ze in deze dimensie hun plek kunnen vinden. Dan leer wij ze over magische plek, dienende plek, vervorming van loyaliteiten, zodat ze hier op deze as zichzelf kunnen uitlijnen naar die plek die water geeft. Dat is die eerste horizontale as waar Jung ook over schrijft. Het tweede meer zo, als je het zo maakt, meer zo. Dus waar dit in de tijd van vroeger, nu, toekomst is. Is dit de as van hoe ik mijn plek in en aanneem ten opzichte met mensen met wie ik leef en werk. Dus dat is hoe ik deel ben van de gemeenschap in deze tijd 2021. Met jullie, met Rut, met Andrea, met mijn familie in Denemarken, met mijn vrienden, met mijn collega's bij Phoenix. En je zou kunnen zeggen, wat wij ook weer als begeleiders doen is, we leren mensen hoe ze de dynamieken die ze hier hebben geleerd, hier weer tegen gaan komen. Natuurlijk mijn magische plekverwisselingen van hier, die herhaal ik ook hier. En ook hier kan ik uitgelijnd raken. En dan moet ik bij wijze van spreken tegen de stroom inzwemmen om in het hier en nu al die mensen welkom te heten op die uitvaart van mijn moeder. Omdat het eigenlijk tegen mijn oude magie is. Het is te veel aandacht voor mij. En als het me dan ja, ook lukt om op zo'n dag dat wel aan te nemen, dan raak ik uitgelijnd ook op deze plek. En Jung zegt, dit zijn de twee animale assen. De assen van vlees en bloed. Tussen mensen en dieren. En hij spreekt ook over deze as. En daar heb jij ook net zo mooi over gesproken. Dat wij mensen zoeken naar een verbinding met iets wat groter is en wat niet menselijk van vlees en bloed is. En dat is natuurlijk ook zo ontzettend persoonlijk wat dat dan is. Of dat de God is in een berg, zoals jij zegt. Of het is een andere God. Of het is natuur. Of het is muziek. Dat is zo aan mensen zelf om te zoeken wat dat voor hun betekent. En blijkbaar... Of we nou het Pieterpad noemen, Santiago de Compostela of Mount Fuji. We moeten blijkbaar op reis om er te komen. Het valt ons toe. Het komt op ons pad. We lopen en het komt op ons pad. En je moet een soort daad verrichten. En er is iets waar je tegen je instinct in moet. Dus je moet ergens tegen de stroom ingaan.
Dat zit bijvoorbeeld op jou als dat je ontdekt dat het niet mooi is. Of dat zit op jou als dat je zegt in het theater, doe maar niet zoveel aandacht. Of dat ik schrik van alle mensen die gekomen zijn en zeg, zo belangrijk ben ik ook weer niet. Dan moet ik tegen mijn instinct in om het geschenk wat op mijn pad komt aan te nemen. En ik moet een daad verrichten. Jij moet een daad verrichten. Je moet iets doen om er te komen. En ik wilde nog iets zeggen. Nou, dat weet ik niet meer. Maar ik dacht dat het heel belangrijk was, maar ik weet het niet meer. Dus in dat tussenpunt raken we op onze bestemming. Maar nu weet ik het weer. Je moet bij jezelf eens maar nagaan van welke van die drie assen, hè, dus die geschiedenisas, die hier en nu as, of die as onderboven, welke onderhoud je makkelijk? En welke ben je geneigd om te vergeten? Want ze staan, dat is ook wel mooi van het kruis, overal waar je dat kruis ziet, heeft een bepaalde verhouding. Dus deze as heeft een bepaalde verhouding ten opzichte van deze en ten opzichte van deze. Ik vergeet deze. Ik vergeet om me te verbinden met wat groter is. En dan maak ik dus die animale assen als het ware sterk. Maar ik verbind me wat minder met die andere as. Daar moet ik mezelf in herinneren en roepen. En misschien is dat voor jou heel anders. Maar ja, welke komt makkelijk op je pad en welke moet je voor klussen? Ja, en ik doe het weer anders. Gelukkig. Ja, dus ik vind het makkelijk om deze as van mezelf in de geschiedenis te zetten, in de traditie. Die vind ik makkelijker. En dan kan ik ook iets van mijn betekenis vinden hier, naar boven. Dat volgt als het ware. Van, oh ja, dit is mijn betekenis in de geschiedenis, in waar ik vandaan kom. En ook dan in de grotere geschiedenis, waar ik op dit moment ben. Maar die animale as, zo, dan denk ik, wow, daar kan ik dan, daar heb ik altijd wel even wat voor nodig om me hier weer tussen te zetten. Dat merk ik soms wel. Dat merk ik soms. Dan moet ik je een beetje uitlogen en verleiden. Ja. Dan heb ik, dus ik heb ook letterlijk een huis met water eromheen en een brug. En dus mezelf uitnodigen om de brug over te gaan. Weet je, het is wel veiliger in die wereld en in de wereld van mijn prachtige kunstboeken dan hier in deze as. Nou, en onze ruilhandel is dat ik jou dan uitnodig en verleid om over de brug te komen. Ja. En dat jij dan meestal, je komt altijd aan met mooie kunst. En die kunst is dan ook wat mij vaak helpt, om deze as als het ware in mezelf weer te roepen en te herinneren. Dus je kunt ook wel zeggen dat ontmoetingen in het hier en nu, op deze as weer, die animale as, dat is ook wat wij als begeleiders doen. Ons werk is om in die ontmoetingen van het hier en nu onze cliënten te faciliteren om uit te lijnen ten opzichte van hun geschiedenis. Dus dat is de ontmoetingen waarin je mensen leert terugkeren naar hun geweten plek, in het hier en nu. En hoe je ze, ik weet niet of je ze daarin kunt begeleiden, volgens mij, ja, dat weet ik niet. Je kunt ze uitnodigen om te zoeken hoe deze as een vorm heeft in hun leven. Dus ik geloof eigenlijk niet dat het zo is dat je die as niet hebt. Want we zijn wezens op deze as. Maar ja, er zijn ook wel veel beelden aan ons opgelegd over hoe dat er dan uit moet zien. Hoe dat dan moet zijn. Waardoor je bijna als mens soms zou kunnen vergeten dat jouw belevenis daarvan is, jouw godsbesef is. Ja. Hoe jij uniek mens daarin bent. In bent, ja. Dat die uitnodiging er wel is. Dat je daarin ook jouw unieke beeld, pad, weg mag volgen.
En jij hebt een meditatie hierover. Zeker, zeker, zeker. Dus wat ik jullie weer wil vragen, is om weer goed te gaan zitten. En zo eens met je aandacht weer naar binnen te gaan. En dan stel je je zo voor dat jij hier zit, op deze plek. En als je je zou omdraaien, dan kijk je naar al de mensen die jou voor zijn gegaan. Die zet je zo eens achter je op. Je ouders, je grootouders, je overgrootouders. Zo een hele rij tot ver in de geschiedenis. En dan kijk je zo eens, oh ja, van deze mensen heb ik het leven gekregen. Dat je zo eens voelt, daar stroomt het leven door al deze generaties heen. En dus ook weer in jou, jouw leven. En dan draai je je zo eens om en ervaar maar hoe dat is om al deze mensen in je rug te voelen. Zo achter jou. En dan kijk je zo eens voor je. En misschien, weet je, wellicht zijn er kinderen aan wie jij het leven weer hebt doorgegeven. En dan kijk je weer zo naar voren, naar die lijn. Of naar andere mensen waar je iets aan hebt doorgegeven. In het geval dat je geen kinderen hebt. Dus dan is daar ook weer een lijn naar voren. Zo, en ervaar maar hoe het is dat jij precies in het midden staat. Dus wat achter je is en naar wat voor je is en wat nog komen zal. Dus ervaar maar eens even hoe dat is op deze plek. En dan sta je ook hier. En naast je staat wellicht je partner. Je broers en zussen. Je vrienden. Je collega's. De mensen met wie je werkt. Zo, die je zo ontmoet telkens, wie het ook zijn, die staan zo naast je. En daar sta jij tussen. En voel maar eens hoe het is om ze zo naast je te voelen. Op deze as. En dat jij daar tussen mag staan. En dat je hun mag ontmoeten. En dan kijk je zo weer eens, als je dit zo ervaart ertussen, hoe de lijn is als je de verbinding maakt naar datgene wat groter is dan jij of ik, of datgene wat groter is dan ons. Weet je, en ergens is het groter, daar waar we, weet je, daar waar het zo... Waar we ook ergens niet in te brengen, maar dat dat groter is. Maar ook wat ons draagt. Voorbij leven en dood, voorbij. Dus je zou wel kunnen zeggen van daar waar je staat aan de krater van de vulkaan. En waar je ook weer de zonsopgang kunt zien. Dus dan sta je zo hier tussen. Hoe is jouw plek daar? Hoe is het om te ervaren dat er iets is wat ons draagt, wat groter is dan jij en ik? En hoe is het om je daarmee te verbinden? Welke vorm dat voor jou ook heeft? En ervaar maar eens hoe dat is. Om zo te staan in het midden van de lijn naar boven, de lijn naar voor en achter en de lijn tussen. En dan kom je weer met je aandacht in het hier en nu. Zo.
zo gek is, Rutte, is dat we doen deze ochtendsessies echt precies zoals we een opening van een trainingsdag doen. Het is echt precies hetzelfde. Alleen, op een trainingsdag heb je dan op dit punt ontzettend veel zin in de dag. En in een ochtendsessie ben je dan toe en bijna aan de avond. Ja. Zeker. Ja. Wat wel in de traditie van de ochtendsessies hoort is, dat we een opdracht voor jullie hebben. Want nu zijn we natuurlijk dik aan het woord geweest. Ook vandaag ook wel echt dik aan het woord geweest. Maar we hebben een opdracht voor jullie. Luister. Wat we jullie willen vragen, is om een ritueel voor jezelf te maken. En een klein ritueel. En ik ga daar iets over zeggen. Het nadeel is dat ik daar iets over zeg, van jij moet het doen op jouw manier. Maar bijvoorbeeld dat je een symbool zoekt voor deze lijn in jouw leven. Voor je voorouders en je kinderen. Betekenisvol symbool. Dat je een symbool zoekt voor deze lijn. Voor hoe je staat nu tussen je geliefde broers, zussen, vrienden, buren, collega's. Je verbindingen in het hier en nu. En dat je een symbool zoekt voor boven. Voor het niet-animale, voor wat groter is. En ik zeg nu symbool, maar misschien is je symbool wel dat je naar buiten loopt. Of dat je naar een kunstwerk kijkt, of dat naar een lied kijkt, of dat je een oude film opzoekt. Doe het op jouw manier. En zoek een soort beweging of actie die jij zou kunnen doen in dat veld, in die drie assen, waardoor je iets doet om op je plek te komen. Dat had ik me helemaal niet bedacht dat ik dit nu zou zeggen. Maar ik weet nog dat Evelien, waar ik mee getrouwd ben geweest, ooit tegen me zei op zondagochtend. Waar ben je nou het meest bang voor? God of de duivel? Ik wist het meteen. Mijn persoonlijkheid is niet bang voor de duivel. Die moet je gewoon een beetje in de gaten houden. Ik ben veel banger voor God. Ik ben veel banger om me te openen voor de liefde die er voor me is. Of dat nou op deze dag is, of op de begrafenis van mijn moeder. Dus mijn daad zou iets te maken hebben met buigen voor de liefde die er voor me is, of mijn hart openen. Dat zou mijn actie in mijn ritueel zijn. Met me openen en het aannemen van de liefde die er voor me is. Dus je zoekt symbolen voor de drie assen. Of je doet het anders, maar oké. Je zoekt symbolen voor die drie assen. En je zoekt, wat is jouw beweging hierin die je helpt om op de plek die water geeft te komen. En je hoort ook in het hoe we dit vertellen. Hij is dus iets wat naar je toe is gekomen. En daar is iets wat je zelf moet doen. Precies daar zit de dans. En als je dan daar aangekomen bent, dat je dit gedaan hebt, dan nodigen we je uit, natuurlijk, want zo doen we dat in die ochtendsessies, om een gedichtje te schrijven. Een gedichtje met als titel Mijn plek die water heeft. Dat is de opdracht die we bedacht hebben. Ja. Toch? Zeker, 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 zeker. Misschien ook wel een ritueel wat je gaat herhalen in deze tijd, dat die assen zo anders zijn, ook omdat we in een lockdown zitten. Maar onze uitnodiging is, maak zo'n voetend ritueel voor jezelf met een eigen beweging daarin. En schrijf een gedicht met als titel Mijn plek die water geeft. En ja, op een cursusdag zou ik nu zeggen even koffie en thee en daarna weer door. Zeker. En nu moeten we jullie helaas uitzwaaien. En wat we doen is, we zetten een muziekje op.
Misschien vind je het dan fijn om dan even iets op te schrijven of dan even te mijmeren bij de muziek. En dan op jouw moment weer uit te zwaaien. Dat is helemaal goed. En we wensen jullie een fijne dag. Zeker. En we zijn ook weer benieuwd. We zijn heel benieuwd. We willen ze heel graag ontvangen. Absoluut weer benieuwd naar de gedichten. We lezen ze. We laten ons erdoor raken. Heel fijn als je dat wilt doen. Dank je wel dat je er was. Absoluut. Ik zet een muziekje op. En hopelijk gaat dat goed.